gaat weer een boompje met een kluit nemen, Frank, niet jij? Ja hoor, moeder. Laten we maar weer eens een boompje met een kluit nemen. Gezellig, hè? Hoewel, Frank, als hij nou voor de kerstmis binnen is, is het te warm, hè? Dan bent hij niet meer buiten. Hebben we gezien met het boompje van vorig jaar met de kluit. Ja, moeder. Dat vorige boompje is ook doodgegaan, ja, hè? Ja, want als het zo lang binnen heeft gestaan, dan went het niet meer buiten, hè? Ja, moeder. Alles wat te lang binnen heeft gestaan, dat went nooit meer buiten. Nee. Wat zijn er toch ieder jaar weer gezellige, zalige dagen, hè, Frank? Huh? Ja, moeder. Ieder jaar weer. Ieder jaar weer gezellig, jaar hè? Weer. Het is alleen zo jammer dat mijn zoon Frank nog geen vrouw heeft, hè? Jammer, jammer. Ja, moeder, dat is heel erg jammer, hoor. Kijk eens, Frank, wat een leuke meneer daar zit. Niet wijzen, moeder. Niet wijzen. Ik zeg zo niet. Ik zeg alleen dat een leuke meneer zit, hè? Een vriendin van mij heeft een homoseksuele zoon en die heeft al jarenlang een vaste relatie, een vaste vriend. En ze zou gewoon niet anders meer willen, hè? Want je krijgt van een homo-schoonzoon zoveel meer liefde en aandacht en zorg. Je wordt veel meer vertroeteld dan door een schoondochter, hè? En vroeger was het heel raar als je zei dat je zoon een vriend had. Maar tegenwoordig, als je zegt dat je zoon een vrouw heeft, dat is zo burgerlijk, hè? Dan val je echt een beetje uit de boot te midden van je vriendinnen. En Frank heeft nog niet eens een vrouw, hè, Frank? Nee, moeder. Nog een leuke meneer die daar zit? Niet wijzen, moeder. Nou, ga mam even de neus poederen, hè? Ja, moeder. Even de neus poederen. En ik wil helemaal geen leuke meneer. Ik wil een lekkere, ronde, blonde meid om mee te rollenballen onder de kerstboom. En om mee op wintersport te gaan. En dan op 2000 meter hoogte, dan trekken we de skibroeken uit en wrijven we mekaars billen in met sneeuw. Omdat we dat fijn vinden. Ja, ik heb geen lekkere blonde vriendin. Ik heb alleen mijn moeder. En daar ben ik voor behandeld. Dag, moeder. Mama, nog een verrassing voor je. Drink maar gauw je kopje koffie. Oh ja, moeder. Wij gaan vanmiddag samen gezellig naar die nieuwe leuke film van Paul de Leeuw. Hoe vind je dat? Reuze gezellig, hoor, moeder. Ja. Nou, drink gewoon je kopje, leef, joh. Dan gaan we. Wist je dat Paul de Leeuw ook een vriend heeft? Ja, dat weet ik hoor, moeder. En hij lacht altijd, hè, Paul de Leeuw? Ja, hij lacht altijd. En de moeder van Jos Brink heeft een schoonzoon. En de moeder van Joop Braakek heeft een schoonzoon. En de moeder van Frank Haks. En de moeder van Frank Molenaar. En de moeder van Frank Govers heeft een schoonzoon. Ik zou best een schoonzoon willen. Ga ik maar eens bedenken, hè?